Dus gewoon zoals ik ben. Ja. Hoe kom je aan de titel, Tina? Nou, ik wilde eigenlijk een titel van een van de liedjes kiezen. Want ja? het album is natuurlijk heel dansbaar. Daar staan er titels op als Ik wil dansen. Mijn leven is een feest. Wat is het leven fijn? Dus dat zijn allemaal toch wel titels die wel echt bij het album passen. En toen zei Peter van de Heide, van het management. Ja? Die zei van... Maar je kan ook gewoon iets wat vanuit jezelf komt, gewoon een titel maken. En dan ga je weer nadenken, want dan denk je, ja, wat moet het dan nu worden? Want ik heb zoveel dingen in mijn hoofd. Dus ik had eerst zoiets van typisch Tina, gewoon onvoorspelbaar. En, maar toen zei mijn dochter, nee, dat kan je gewoon echt niet gebruiken als titel, mama. Dus ik denk, maar waarom niet dan? Dus ja, typisch Tina, ze zegt, dat vind ik nou niet een titel voor een album. Dus ik ben weer verder gaan denken. En toen had ik zoiets van... Gewoon zoals ik ben. Ik hou van dansbare muziek. De gevoelige liedjes hebben toch ook altijd wel een plekje in mijn hart. En ja, laten we dan maar gewoon daarop houden. Gewoon lekker vrolijk. En ja, ik lach eigenlijk de hele dag. En dus vandaar ook een beetje ja, toch wel de vrolijke inslag. Wie toch wel de liedjes hebben bepaald op mijn album. Ja, en daarna kwamen de foto's en gewoon zoals ik ben. Ja, de voorkant gewoon wie ik ben, zoals je me ziet. En de achterkant heb ik tegen beter weten in van anderen. Zei ik wil gewoon de achterkant van mezelf. Zei ze, ja, een foto van je rug. Ja, ik bedoel, wat heeft dat voor toegevoegde waarde, zei ze allemaal tegen mij. Ik zeg, nou, gewoon zoals ik ben. Dus de voorkant is mijn voorkant. En de achterkant is gewoon mijn achterkant. Maar ja, wat moet je daar iets op, ja, op tegen hebben dan? Gewoon ja, het is natuurlijk niet de normale gang van zaken dat iemand met zijn achterkant op een foto staat. Maar ik had zoiets, het is de achterkant van mijn album. Dus waarvoor dan ook niet gewoon de achterkant van mij? Dus daar had ik goed over nagedacht. Ik denk, als ik dan toch dat soort dingen moet gaan bepalen, dan wil ik het ook op die manier. Zo helder had ik het er niet gezien, eerlijk gezegd. Nee. Maar ja, logisch nagedacht. Goed, je hebt een voorkant en je hebt een achterkant van een album. Ja. Dus je hebt ook een voorkant en een achterkant van de mens. Ja. Ja, net zoals als je een onderkant en een bovenkant hebt. Ja, maar ja, dat is een beetje raar om van de bovenkant en de onderkant. Dan zien we niet zoveel. Dan hebben we een paar voeten aan de onderkant. Ja. Alleen maar een bosje haar aan de bovenkant. Ja. Dus dan zien ze nog geen Tina van Beek. Maar. Ja, dat is ook wel zo. Maar goed, daar heb je op dat album 13 stukken staan, Tina. Ja. Heb je dan ook 13 verschillende schrijvers voor gekozen? Nee, het zijn net wat ik zei al een paar covers die erop staan. En ja, even kijken in de studio, ikzelf en... Henk van Broekhoven, die heeft nog twee liedjes. Henk van Broekhoven? Ja. Sean Spencer? Ja, ik had zoiets van, ik wil toch een beetje in de stijl van vroeger. Hè, die rock and roll, die jive. Overigens komt het wel allemaal terug. Dan hoor je wel heel veel in de muziek terugkomen. Gezellig, hè? Maar het is natuurlijk heel erg lang weg geweest. En die sfeer, die vind ik altijd gewoon zo leuk. Ja, en als je dan een schrijver erbij moet zoeken, dan... Sean Spencer mag dan eigenlijk niet ontbreken. Ja, dat is echt de Brabantse rockschrijver van thuis uit, hè? Ja, ik bedoel... ik denk dat iedereen hem toch wel kent. Ja, voor de tijd heb ik rockers nog, hè, destijds. Ja, maar hij had natuurlijk ook allemaal die rock'n'roll liedjes. En wij hadden vroeger altijd heel veel feestjes. En ja, die rock'n'roll muziek... En die jive muziek, dat was gewoon... Daar gingen al die vrouwen op los, hè? Ja, absoluut. Ja, dat kon ze zot niet zijn. Ik zag hem van de week nog, onverwachts, gisteravond nog. Kwam ik zo nog tegen. Hij moest even denken, even kijken, maar zo'n tijdje. Hij is grijs geworden. Ja. Hij is grijs geworden. Ja, we worden allemaal wat ouder, hè? Ja, wij worden allemaal wat ouder. Maar goed, hij heeft een aantal liedjes geschreven. Ja, twee liedjes heeft hij geschreven. Het duet met Johan Heren samen. Mooie blauwe ogen. Gaan we straks naar luisteren. En jij hebt je leven lang gelogen. Je hebt je leven lang... Dat is nummer 6. En hoe kwam dat dan, dat hij dat schreef dan? Hoe kwam dat contact met Sean Spencer tot op gang? Nou ja, we weten natuurlijk allemaal dat Sean Spencer ook liedjes schrijft en zo. En ja, ik had zoiets van, dan mag er producties van hem. Als je dan toch een beetje terug in de tijd gaat en toch wel het foxtrot, rock and roll-achtige gehalte. Ja, dan mag hij natuurlijk ook niet ontbreken. Ja. Dus toen hebben we gewoon telefoonnummer nagevraagd en hem gewoon opgebeld. En hij zei gelijk ja. Ja, gelukkig wel. Maar hij produceert en schrijft nu wel tijd, hè? Ja. Hij zingt ook nog.
Ja, hij is pas ook nog op tv geweest, zag ik. Ja, en hij is bezig met een nieuwe productie, heb ik mogen vernemen. Oh, nou, dat weet ik dan nog niet, maar ik ben benieuwd. Maar goed, we gaan luisteren naar nummer 6. Jij hebt mijn leven lang gelogen. Waar gaat het over? Zo, ja, behalve dan dat je hebt gelogen. Het zijn altijd weer die mannen. Ja, is het echt zo? Het zijn altijd weer die mannen wie weer gelogen hebben. Is dat zo? Ja, vrouwen dat weet ik eigenlijk niet. Ik denk vrouwen dat vrouwen net zo goed. Net zo, hoor. Maar ja, goed, ik bedoel, als vrouw zijn, dan zing je over dat de mannen niet deugen. En de mannen zingen weer dat de vrouwen niet deugen. Dus ja, ik denk dat er gewoon altijd eigenlijk meer in het idee is. Als je ergens bent, is het altijd wel leuk om te zien dat mannen altijd naar de vrouwen wijzen. Of de vrouwen naar de mannen. Zo van... dat zie je dan altijd wel gebeuren. En ook tijdens mijn optreden zing ik heel vaak, ik ben met jou niet getrouwd. En dan gaat echt de hele zaal, die gaat gewoon los. En dan zie je gewoon echt die vrouwen allemaal naar die mannen toe zingen, weet je niet. Ja, maar dat zijn gewoon van die leuke dingen om te zien. En dan denken ze van, god, was ik toch maar wel met jou getrouwd? Ja, misschien wel. Misschien. Goed, Tina, we gaan luisteren naar Je hebt je leven lang gelogen. Ja. Nummertje 6 van het album van Tina van Beek. En het album, dat heeft de titel Gewoon zoals ik ben.